Dat is een soort van scrimmage, klein beetje, waarbij hij de bal tegen mijn lichaam aanspeelt. En uiteindelijk de scheids besluit te fluiten voor een penalty. Maar waar kwam die op je lichaam? Op mijn schouder. Dus geen hands, geen penalty. De scheidsrechter wacht ook heel lang. Hè? Hoe beleefde jij dat moment? Ja, inderdaad. Op het moment dat de bal mijn lichaam raakte, was natuurlijk een reactie van het publiek wat je al meekreeg. Daarin was ik al bang dat hij niet eventueel mee zou gaan. Maar voor mezelf wist ik al dat het tegen mijn lichaam was en niet tegen mijn hand. Ja, vervolgens laat hij inderdaad nog een aantal seconden doorspelen waarin hij uiteindelijk wel besluit te fluiten en een penalty geven. Dus waarschijnlijk is hij... doorgestemd door een van zijn assistenten dat hij tegen mijn hand aan kwam. Maar goed, voor mij onbegrijpelijk, omdat volgens mij hij het beste zicht daarover had. Hoe kan nou iemand overroelen als de scheidsrechter de meest dichtstbijzijnde persoon is en het beste zicht erop heeft? Dus hij gaf eerst ook dus geen penalty en gaat zomaar af op een vijfde official of vierde official, ik weet het in ieder geval niet. Een hele rare beslissing. Ja, die benadelt ons natuurlijk, want je komt op 1-0, je krijgt uiteindelijk dan meer ruimte omdat zij moeten komen natuurlijk. En nu kunnen ze eigenlijk hun spelletje weer gaan spelen. Dus dat was een domper. Hij had het vooraanzicht en kon het beste zien, was er ook het dichtst bij, maar besluit uiteindelijk nog iets anders te doen. Voel je achteraf dan ook bestolen door die beslissing? Ja, uiteindelijk is het wel heel zuur natuurlijk dat je... Weer door een scheidsrechtelijke dwaling met één punt maar naar huis gaan. Doe je dan op eerdere beslissingen in vorige seizoenen, bijvoorbeeld in Milan? Ja, hoe vaak we dat al niet gehad hebben, het lijkt wel een gewoonte te worden. In dat opzicht zit er niet mee. Anderzijds, Tulani kan ook zeggen dat je gewoon die laatste bal erin moet schieten. En dan geef je een lange neus naar die scheidsrechter. Dat mag je zelf ook verwijten. Ik vind dat goed hebben herpakt en jammer dat die doelpunten niet vallen vandaag, die 2-1. Dat heb je soms, maar echt balen van. Je had zelf een aantal goede kansen, al na 2 minuten de eerste. Baal je daar dan extra van na zo'n uitslag? Ja, absoluut. Ik voel dat ik zeker een of twee goals heb kunnen maken vandaag. Dus daarom is het voor mij ook even balen, maar ik blijf positief over zeker het spel van ons. Hopelijk kan ik het goed maken de komende wedstrijd tegen Barcelona. Kan je dan veel vertrouwen toch uit deze wedstrijd putten? 2 punten na 2 wedstrijden met vertrouwen naar dat tweeluik met Barcelona? Ja, dat vind ik wel. Dat heb ik ook direct naar de wedstrijd gezegd in de kleedkamer. Meestal zeg ik niet zoveel na een wedstrijd. Maar dit is wel heel positief, niet alleen voor Barcelona, maar ook voor de vervolg in de competitie. Hoe zie jij de verhouding in de pool nu Paris Saint-Germain van Barcelona heeft gewonnen? Ja, goed, dat is natuurlijk een resultaat wat wij misschien liever anders hadden gezien. Maar goed, het wordt nu een groot karwei om door te komen. Ja, goede wedstrijd spelen tegen die Paris Saint-Germain en Barcelona. Dus we hebben wel vertrouwen. En als we spelen zoals vandaag, dan kunnen we zeker van beide ploegen winnen.